Ja, in zijn algemeenheid is het verstandig om draagvlak te zoeken. Dat zou je ook inderdaad in dit geval hebben moeten doen. Maar ik moet er wel aan herinneren dat de groep die inmiddels bezig is, al enige tijd bezig is. En dat het ook duidelijk is dat die geboortezorg gaat stoppen. De nieuwe beleidsmakkers van ziekenhuis de Sionsberg reageren op het aannemende feitenonderzoek van de gemeente Dongeradiel dat verleden week presenteren waard. In oorlog is mij orenpartijen, als actiegroep Red de Sionsberg, dat deze week een peteer met West had, wordt het zorgaanbod in Dokkum op korte termijn aanpast. Langer wachtje met maatregels, als een van de adviezen in het rapport weer, is geen optie. Nee, ik denk dat er pas op de plaats geen tijd voor is. Want dat zoetevolle jeldkastje? Nou, dat gaat de kwaliteit gaat er dan ingewikkeld worden. Want probeer dan maar 24 uur per dag een goed operatieteam en gespecialiseerde verpleegkundigen te houden. En 2 is het natuurlijk zo dat de Sionsberg afgelopen jaar 5,5 miljoen verlies heeft gemaakt. En eenvoudigweg, dat kunnen wij ook niet blijven handhaven.